Goeie, mijn naam is Nick de Vries. Welkom bij het online cultuurpodium. Ik wil graag beginnen met een korte tekst over de coronacrisis. En deze is een beetje geïnspireerd op mijn zoon, die op een gegeven moment wat koortsig wie en vrij wat kuchte. Hij hiet verkouden. Komt het. Tot zijn gekuch, mij hem net naar boeten. Voor oudere mensen kan dat gevaarlijk wezen, zei zijn mem. Haast al zijn strips had er al 2 keer lezen. 3 weken zonder squallen, het wordt er toch wel lang. Zijn heid zei, 3 weken in een neer, jong. Paken had in de oorlog dik 3 jaar net naar squallen west. Zo lang laken er, zal dit toch hopelijk net worden. Dan zitten we hier in 2023 nog. Maar heid maken net heel tijd grapjes. Soms zeggen lang op de telefoon. Saniers praat er zacht met mem. Hoe jildzaken en ZZP. Hoe lang zal dit al je dat worden? Wanneer wordt het weer gewoon? Juster jedde er op het nijs. Voor uitzien kennen we net zo vieren. Albert, toch erom paken. En hoe hemzelf hoe 80 jaar. Hoe zullen mij zien paken sissers waarom zien op deze nieuwere coronatijd? Wie? Hij wist het net. Al lieke één ding toch wel wis. Zijn gekuch waard al krekt wat minder. De kiel die je al wat minder zie je. Dank u wel. Aans nog hier. Ik ben zo weer om.